Dit is Andy Wiemer, student van In Holland uit Rotterdam. Deze zomer liep hij stage bij de Stichting Wereldhavendagen. Hij had het erg naar zijn zin en reageerde daarom op de oproep van de FNV die de jaarlijkse Monica Lewinsky-prijs uitreikt. Van harte gefeliciteerd, geef me een mooie plek en hang bij de ingang of zo. Nou, gaan we zeker doen. Ja. Dank je wel. Bedankt. Graag gedaan. Ja. Gefeliciteerd. We willen eigenlijk bedrijven aanmoedigen om goede stageplekken te creëren. En daarom belonen we nu het bedrijf dat een goede stageplek heeft gedaan. Of de beste stageplek heeft geboden. Oké, een nobel doel. Maar moet je die prijs dan juist de naam van de beruchtste stagiair ter wereld meegeven? Monica Lewinsky. U weet wel, de vrouw die bekend werd met... I did not have sexual relations with that woman. Je kunt zeggen, suffe naam als de beste stageplek van Nederland. Vonden wij allemaal suf. Maar wij vinden dit gewoon, dat is de beroemdste stagiair. Daar moet je verder ook niet zo moeilijk over doen. Nou, de vieze dingen die zij heeft gedaan, dat is hier niet gebeurd. Nou, mijn moeder is hier vooral heel erg blij mee, omdat ze weer kan lekker kan shoppen. Ja. Ja, die shop gaat toch weg. Dus die wil heel graag mee met... Waar komt hij nu te hangen? Hij zal hier ergens een mooi plekje krijgen in dit kantoor. Zodat we er vaak aan herinnerd worden. En dat we Andy bij ons blijven houden in gedachten. Ja, ik val stil. Ik word er een beetje stil van, ja.